laten we eerlijk wezen, dat is een goed medicijn. Daar kan geen huisarts van winnen. Lachen. En elke gelegenheid grijpen om te kunnen lachen en te mogen lachen. En dat is ook een beetje mijn vak natuurlijk, om de mensen te laten lachen. In ieder geval om van toegevoegde waarde te zijn voor elk feestje, partijtje en vul maar in. Ja, het is mijn vak. Dus entertainen heet dat met een mooi woord. En ja, ik heb Gods zegen dat het mij, ik schud dat vrij makkelijk uit mijn mouw. Ik moet er ook wel een beetje wat moeite voor doen. Maar dat zit nou helemaal in de genen en ik probeer altijd te lachen. Bij het opstaan 's morgens lach ik al en dan word je af en toe doodziek van en 's avonds lach ik nog. Ik maak alleen maar rare dingen mee die ik vaak wel zie en waar ik ook altijd op inspeel. En dat is ook het leuke, hè? Dus het interactief zijn met het publiek wat voor je neus staat. Ja, dat zijn juist aan. Mensen geven zelf aan hoe gek ik ben. Als ik iemand zie, weet je wel, en die vraagt dan om nou ik zou bijna willen zeggen om een beurt te krijgen, maar dan in de goede zin van het woord. En dan speel ik erop in en dan heb ik mijn tekst meestal wel klaar, ja. Maar dat is zo, ik krijg weinig slipgooiende. Nou, dat is ook niet helemaal waar, want laatst was ik op een plezierboot op de Rijn in Duitsland. De gemiddelde leeftijd was daar ongeveer 73. En dan spreek je niet meer van slipjes, maar dat zijn behoorlijke tenten. Het is meestal zo dat als ik met Dries Roelvink sta, dan krijgt Dries de slipjes. Ja, en ik de eerlijkkruisjes. Ja, maar luister, Johan, dat is een moeilijke vraag. We zijn de toekomstman. Ik zit bijna op de helft. Onze lieve Heer die heeft me dat al gegeven. Een klein inschattingsvermogen zegt mij, gezien mijn levensstijl, nou, doe er nog eens 10 mei, ben ik dik tevreden. Dus ik heb niet echt toekomstmannen meer. Ik heb natuurlijk altijd goed opgelet in het leven. Dus ik kan een deukje oplopen. En zonder daar arrogant over te zijn. Goed voor mezelf gezorgd. Dus ik kan doorgaan, blijven gaan met plezier. Mits mijn gezondheid, en dat geldt voor elk mens natuurlijk, dat in stand houdt.